goede rivaliteit, maar absoluut een zeer sportieve wedstrijd. Die beide graag wilden winnen. De scheidsrechter en de vierde man en het arbitrale kwartet heeft dat hartstikke goed gedaan. Ja, dat het dan zo eindigt is een dramatische dag, laten we eerlijk zijn. En we maken het voetbal kapot. Maar we maken ook volgens mij nog veel meer kapot in deze maatschappij. En wie ben ik om dat te zeggen, maar we gaan gewoon helemaal de verkeerde kant op. Ja, misschien hadden we dat ook wel een beetje aanzien komen. Daar verbaas ik me eerlijk gezegd ook wel een beetje over. Ik denk dat alle verantwoordelijke mensen daar waarschijnlijk heel goed over na hebben gedacht. Maar ja, helaas is het zover gekomen. Deze wedstrijd wekt emoties op, gevoelens op. En dat mag. Ja, op deze manier. De grens is bereikt, zoals ik al zei. Het is niet alleen vandaag hier, dat gebeurt op verschillende plekken. En het is dood en doodzonde dat een voetbalstadion helaas een uitlaatklep is voor mensen om ervoor te zorgen dat het voetbal niet op een normale manier doorgang kan blijven vinden. En dat is zonde. Het is natuurlijk al mooi dat er heel veel publiek is, natuurlijk ook uitpubliek. Maar misschien dat ze andere dingen in de toekomst zullen gaan doen, ja. Het is de laatste keer, denk ik, hè, dat het op deze manier gebeurt. Ja, daar ben ik bang voor, ja. Ja, daar ben ik bang voor en dat is natuurlijk heel vervelend. En nogmaals, wie ben ik hè, om dat wat te vertellen. Maar de mensen die dit doen, die moet je zo hard aanpakken. Die horen gewoon niet op een voetbalveld thuis. En laten we ook maar eens kijken of ze wel in de maatschappij thuis horen.